The CDC is raising its alert to the highest level as it monitors the spreading virus, keeping a In het close Wraaldnijs gaat het al tijden over het dierlijke ebola-virus dat hield iets meer slachtoffers maakt in West-Afrika. Maar ook in Friesland binnen mensen dwaande maar een eventuele uitbraak. Ja, we zijn er heel druk mee, want het lijkt ver weg, maar het is eigenlijk maar een paar uur vliegen. Isoren in Ljouwert maakt het maar huisartsen, de GGD en ziekenhuizen in Noord-Nederland een nijplan van aanpak voor als er mensen haar melden maar een besmetting. De gemeenschap als zodanig wordt er niet zo vaak mee geconfronteerd dat je dat allemaal helemaal al doorgewerkt op de plank hebt liggen. Laat staan dat je het goed geoefend hebt. En zijn jullie daar nu mee bezig? Ja. Dus we hebben en die protocollen allemaal naast elkaar liggen en kijken waar zitten de gaten. En past het ook bij deze situatie? En oefenen. Ziekenhuismedewerkers kregen een brief waarin staat wat ze dwaamatten als ze denken dat een persoon besmet is. En in het UMCG in Grains, waar een eventuele patiënt hinnemat, oefenen ze met beschermingspakken. Aantrekken, uittrekken, want aantrekken moet in een bepaalde volgorde en uittrekken ook, want dan kan er al iets op zitten van iemand, bloed of braaksel, en dat mag je niet weer aanraken met je schone handen. Maar het binnen voorzorgsmaatregels, de kans dat het virus hier komt is heel liets. Als publiek moet je helemaal niet bang zijn. Nee. Ja, dit is echt voor de mensen die zich zouden moeten bezighouden met patiënten met vragen. Die in zo'n gebied zijn geweest en die dan koorts krijgen. En dan is de kans het allergrootst dat ze bijvoorbeeld malaria hebben of een griepje of weet ik veel wat. Maar er is altijd ook een kleine kans dat het dit virus kan zijn.